wel minstens 11 keer Antonius verzocht. Ik snap niet wie het kind ze zo te veilig in mijn tas. Wie met hoe dat gezien neem het de sleutel tot succes. Gelukkig is het hier nog lang geen sloetingstijd. Het is weer een geweldig feest geworden. Ik wil een kind nog niet naar huis, ik ben mijn sleutels kwijt. Ik ben er ergens, ben ik ze verloren. Liefde samen met mij kijken niet zo lang ze kind. Maar kijk ook af en toe als ze mijn sleutels vindt. Want zonder kon ik hier echt niet nog goed. Al mocht ik hier in Stemland best gesloten. Ik moet het gewoon verzinnen, ik weet me geen rot. Die kwamen straks naar binnen, de vos ging aan de prot. De prins ging op het toverstoel, ik dacht